Mijn vraag aan u, hoe lang gaan we nog zo door? Hebben scholen zelf het onderwijs voor blinde kinderen moeten verzinnen? Nee, want we nemen die handicap namelijk serieus. Nemen wij als samenleving deze kinderen wel serieus? Maken we wat betreft het recht op onderwijs soms onderscheid tussen bijvoorbeeld de handicap blindheid en de handicap autisme? Wilt u dat uw eigen kinderen straks moeten betalen voor alle jonge mensen die we nu buitensluiten van onderwijs? Levenslang. Dit is wat ik nu aan u kwijt wilde. Het gaat niet alleen over Akato. Voor mijn part schaft u alle burgerinitiatieven af. Maar vraagt u zich dan alstublieft ook af. Wat is uw plan vandaag voor al die kinderen die nu niet naar school kunnen in Rotterdam en in heel Nederland? Het gaat hier over rechten van burgers en de vrijheid van onze kinderen. Wij maken ons bij Akato grote zorgen over de kansen en de keuzevrijheid van onze jonge medeburgers. U heeft de verantwoordelijkheid, die wilde u zelf. U heeft de zorgplicht, niet alleen voor deze jonge burgers, maar juist ook voor uw eigen kinderen. Het is aan u. Dank u voor uw aandacht.